kisa tune. Voor Kentucky. En me bali odi tapo na today woko voor 28 januari 2020 dis na fosi mon fayali. Dus we bali wan mooi jodi en hopelijk dat alasani ego bung anga you tapa today woko ya. Is de ube apwang mooi uitzending. Ja. En die deel ik verantwoord hoe baka voor Solugu taki uche een mooi uitzending kon giu ook toe. Dus aan odi gwena ala se ala den uku bede sama de alikyu ala de pesi se fijn de bus we bali den sama waudi. Natuurlijk, u kan bericht me. Ja, zend me een bericht gewoon tapo 8925148 dat jou aan voor dit nummer. En ata nummer na 8788547. Dus bagili aan taki tapo AFM 99.7 dat die na associeer. En ook toe de Sama TV met Baliwa mooi sitio die een herhaling. Dan de kisi dati. A programma de IBD wan yo bakadina voor monde gomiti feda. En a herhaling kwata de fieng a TV. Wan pistem voor elo voor yo. Dat na societe TV. Natuurlijk Sawani doet ide nataki o bel anga wan voor de man. Wataki tide anga Sifrit Yabini. Sifrit Yabini na of de man ama be de nya begin voor vereniging voor Saramakaanse gezagsdragers. Bereken amana voorstander ook toe voor hier gebeuren voor Afonis. Zijn wijs uit niet zeg maar samen Afonis. Pede man begwa Costa Rica if me abien bung dan de man vonnis sana konde fu be solugutaki de leef anga de woongebieden dat de man seka a hi pistoli de. Dus dan wat ik aan maar even omdat hoe zou het grondrechten zijn je vorige week of een weekend dat die belminister die kamer die aantaki de maar bezig gaan wet het ja wet no do a nationale assemblee te voor de maar potje op agenda en voor behandeling. Maar natuurlijk Masaya Bini amang de wat aan mening toegedaan omdat vaak hoe je taki umu solugu giwansana versie natuurlijk tamai taki uno man teke na grondrechten zijn die klakkeloos over, klakkeloos in die zin taki. Uno mateken nou voeren uit de van de man wijs afonnes. Maar unluku wasana fasifa voor regelen. Maar mob takanga masa ja bini zo meteen dan we sabi dat. Natuurlijk de boys voor pond buiten. Nieuwe zorg weg. Bakasi de man. Aksi mi taki bagi liwisi Fabia. Taki wansan omdat ufen taki galanti. Na yepi weke foluku chou chai wang no to go pocha den do. Dat inderdaad mi sabi to lief de boya de man de bezig gaan aan veld abakasi aan dan begrijp aan veld. Tenminste per de man ipia wan jali fu wan sama. En de man wanitagi de man wan fende wan veld in de buurt. Toch, de man ja bakasi aan jou zorgen natuurlijk, want veld ja a ponta VC. Maar de man taki a een mooi afstand voor de leg qua VC voor kooi sporten. Dus. Ja, habisang galanti man dugi de man. En die disi. Voor solugu inderdaad taki de man. Vende wan PSI aan taki de man go pe asa majali zomaar, weet je. Dus maar.
Meke u solo goed aqui inderdaad. De man vinden one pesi. En dan ik go about de boys voor nieuw zorg weg. Abakasi. En de man actie me echt voor actie aandacht japis dole. Oh, dat want atolje peu, sabe atolje voor de man voor abso. A veld sa de man trainen a dijkveld tape. Ja, de man meke gebruik van. Dat die a ministerie voor sport en jeugdzaken. De man trek a veld in tenminste. De man teken voor de woko je kon of veda. Ja, de man ontruim aan pesi. Maar hoe ben meke moet voor meke contact aan Steve Rijma, maar voorzitter voor APSO, tenminste stichting. Dan voor bijeening. Want tama ik vind het agina die Steve Rijma gwa in die politiek zijn, meke de man aan poe. Maar aresan de wet Kenia kon de ataki. Unai begrijp bepaalde sani zeker ook taki arregeren. Bepaalde san die de mij taki aan de move aan de san de mij doen. Want mine is een probleem. Taki akang, ik regering, ik overheid. I vind taki iwani gi invullen iwani meke wang, iwan meke apesi seka. Akang. Fakbesi no tambung, I kan meke en seka. Ana probleem. Of iwan verbeter apesi, ana probleem. Maar me bedoel dat sama die beheren jaar in jaar uit. En dan wamu, en dan tumu, en dan men jali de ma investeer, de mo nya ben nooit die de mo een %. Apesi be kaba so de man teken de ma sekan. En de man doen of wa man teken ja man potje tractor ne tapu. Maar de man de bezig aan de jonku wa anya buurt ababoki, Beekhuizen, Dailon, Toesaron. Tede ma abi team se je nemen deel na competitie van Surinaamse voetbalbond. Dat gewoon wan minister volgens mij afrouw de nice sport heeft als man ons abi next voor sport. Na tedes ma hypothese sama gewoon zomaar a pesi. En dat de regering kies 10 punt wing. Dat gewoon op een dag omdat wat doen maar denk je nou aan tasani. De mij houden bezig aan de jongeren van buurt. De man die team dat die met sporten op de mij nemen deel na competitie. De man kan een aantal spelers die gaan nationale selectie die de man kwekkie kon op zo'n veld ja. Nee, gewoon je vindt taki, ik regering, ik minister voor sport en jeugdzaken. Taki je vindt taki, de man je trekt pensie in. En dat je gitaarbestemming, je kwam een kunstgrasveld, dat je die verschillende beheerder voor beheerders aan. En kom nog bij kijken, die de maya bi. Span die de maya span no one kiesama. Dat de man taki niet ala de denki voor de man. Een bestuur of een stichting voor abso nai comfort. Dus een man die daar ja zijn met lange holien bezig aan de jonkuwa omgeving. De man wani je niks voor de man. Dat give me nou gewoon puur en duidelijk. Dat je nou omdat Steve Rijma heb je een politieke partij. En waarschijnlijk omdat man doet uitspraken die don man don kotaki op een podium. Oser, taki man dede giwa man. Ja man corrigera man asan dat had die de man. Want no wat asan no kade to. Voor de man hou de bezig aan de jongeren in je buurt. Utakikam, de makai een aantal spelers die gaan nationale selectie die knopa pe como to abso train como to na sevi veld de juan trek in. Dat de wat trekken in au mati fu NDP wo gento. Dat you sabia de sanjo wani do. Sai de meka undai fete fu chai wan kunstgrasveld gide ma bakase nieuw zorg weg. Sai yo na isuko fu meka wan veld gide ma anda. De mij action lang toch na down go. Wat abso we behera peka en de mij hora san netjes. En ataki de man ay go boom omanga sporterin. If de man beteken Steve Rijma beteken de egi sam dan wil tak u trekken in ja. En let ja som beteken gewoon. Tak u trekken en maar mij holen bezig. Als tegen de holen bezig aan de jongeren volgens mij na 5 verschillende groepen die de mabi. Volgens mij vanaf U11, U15, U17, U20 die de mabi. Dat gewoon wang. Mino safa. Nou, mek hem taki lauw sani. Na Samson ja de mai doang a koniki a in nationaal jeugdparlement.
Als zij regeren, je taki van jeugdige geweldig. Van de holy jongeren heen, die zie dat. Daarom ik de jongeren opbouw aan. Opbouw aan. De man na teye dansa sem dansif de man. Dat de man eteke you. Luko me langa koniki sene wan bifi ja president. Nooit ja ontvangen. Luko langa koniki sene wan bifi ja minister voor sport en jeugdzaken. Nooit ja ontvangen. Dat zou die eteke jongeren serieus. Daarom ik me roep de jongeren opbouw aan. Dus dan ik go de man ik van de man wanneer de voor een politieke partij de sem mij op de mofu voor samenwerking aan nationaal belang. Wat voor nationaal belang? Je jakt. Je lei. No one ki nationaal belang. Ate wan ko kisi sama dat je nationaal belang. Nou me luku de fesite de nationaal belang. Asan di de mai du gide yonku wanya birti ja abun you no. Efa no abuna no sai bun you. Ko da yenda ki wabita bestemme. On te lanche dusani so. On te we dusan so. Da wan vereniging wan stichten die teke en tap de mai lukwa veld om me jali langa de ma de bezig tapa veld. Je kon leg uit dat je gitaar bestemme. Veld de voor meke go meke veld aan nieuw zorg weg. Hoe libere man. En daarom me roep de jongeren op. Dan natuurlijk me tak je de man stemmen hoe weg ja. Want dan ben je niet goed bezig toch. En dan komt nog bij, kijk, die de mabi, dat de man die hol je veld, hol je santambo, hol je de jongeren bezig om met jali langa. Dat je taki de man naar comfort, dat je kiesor zo aan voetballen. Natuurlijk, de man taki. Nyawa man, nyan ma singi. Ona die sabi boom toch. Kiesor na directeur, no a sport en jeugdzaken. Code serieus. Dat de mau teke veld, wat doe kakayo me veld, go luka veld voor Belfi ma bakasi. De mai pe balape, zelf de man aan van ya pena die toe van ya no me letina veld. Terwijl de mai pai, mai go pai pe voetbal de. Maar verder zo doe ontwikkeling ja a buurtsport voor bijvoorbeeld Wintiwai. Ako, maar ik op je voetbal de man, no een structuur ja, bij de big yes, ik kan eens denken sport en jeugdzaken. Dat je wat trainer, je tegen de boy van Bierti, ondersteun de man. Kan je mij trainen, maar ik mij nemen deel naar competitie. Tenminste heb je dat reeds bij Abso, maar dat hij wan go boko, dat je nog boent toch? Je nog serieus toch, je neemt mee aan de jonkoe, en dat had ik al gezegd. Kon ik bij veel takken, maar meer takken. En dan ga je neemt mee aan de jonkoe. En zoiets ga je niet doen. Bovenop president die structuur moet kweten. Ga daar en doe dat. Maar ondersteun Absoa niet staan, maar bereik hij niet de afgelopen jaren. Omdat dan een makkelijkheid. Vraag het maar aan Ronnie Brunswijk. Vraag het aan Ramon Abrahams voor Daiwan team. En hoe makkelijk toch? En de man teke en de man kom nog bij kijken jonku. Want look over de gang man in Kataki de man de bij de CFT. Maar is dat verantwoord toe je de man tapu fu e go omanga de jonku wande. En dan je balitaki je. Dus jij spang even la de team de boko. Jij spang. Dus een minister voor sport en jeugdzaken nee spang voor de team boko, de team voor Abso. Wat is dat hier niet toch? Want if no de man come tot aki de man go pay for you fel for train. Pere man abia money. Want kisor taki. Asterte voor Abso naiko fora in nieuw beleid voor sport en jeugdzaken. Dat is amade man, je ko fora in beleid. Samade man je ko fora in beleid. Daarom ik heb tegen de jonku wam opo ai metakje grat haria so regere nai mena aan de jonku wam. Ren afko leg me 1000 aan uit. En de man ook op de movet taki nationaal belang aan mo. Want president constant, dan mij taki aba van mo ook samen toch? En hier een punt. Want sinds de man de vanaf Steve Rijmo kon een probleem de. En vanaf ma kwam in A20 toch? Juist die wabi stichtingen van Nodu of hoe je het wil noemen, wabi sama van Nodu, voor je ontwikkelen buurtsport, of hoe je ook toe qua maatschappelijke dingen, dat bepaalde sanje is stoot af van overheid.
En dat die met dat je overheid moet faciliteren, maar je ziet dat je de man wani bamoei, zolang hij nog de na de man partij, dat de man na kipu. En dan precies dat je verder pesi, no, na Beekhuizen. En precies dat je verder pesi, wat door de jonku wafu ababoki en ala de pesi saron kijken. Dat was belangrijk. Pesi per de man bego, hou dem bezig, hou die de CV bezig, ontwikkel de man en je sport. Ja, dat je vallen weg toch? En de man die een structuur kabaan, en je sam de man die ook vinden uit mo. Dus bij deze, bij klem, we tegen minister Lalini Gopal voor denki buna. Uno sabi voor gaan sportvrouw. Dus ane verwonder hoe. Maar we roepen tot orde dat je stopt direct aan die denken die abide. En als je nou want doet dat, dan natuurlijk een gemeenschap is en dan je tegen dat je lukken de sani afini te 25 mei we gaan naar stemhok. Want dan ook kan dat je faya bi piki au suibe fene piki ai go leli wan piki sport ai ontwikkelen en CV in nieuwe sport. Dat gewoon one day de mai tapa hier sani. Want je mag als ministerie, je mag als overheid, je mag gewoon een nieuw inzichten. Maar je kan maken de man poe die jape daar je mee lang toch? Dat je tak no wanneer niks voor de maar samenwerken sowieso absoluut uitgesloten. Wat voor gekkigheid is dat? Dus de man echt de man gaat zeggen, man. Dus gewoon puur bos de man. Hey, nou, dit is de kai hypocriet. Hypocriet de kai de zijn. Echt de man reed tot en de man gene. De man is panga de jong boy en de jong meisje de go trina abso. Echt de man hoe reed. De man kai de zijn. Inabi no a fi, no a dopu fi ya bia iniati. Wat if bia bi dati no be do zijn ya to. Ano be kwai ni de se vi fu skivi wan bi fi gide man. En natuurlijk niet breed dat Steve Rij, maar die aan dat je de man tjai de man rechter. En de man tjai de man rechter. En je hoopt dat je rechterman ziet een maatschappelijk pisi van hier pisi tolia. Omdat dat zijn ja kan toch, omdat pesi lai o mesani de me kijk die affaire tabel firma. Fi wani ti de net die regel lukute de boye pe bal dapi. Na bijna mo gase voor de van ja die me leti na affaire naileti. Dat je kontaki structuur. Dat de mij potje sama voor een partij voor de man, voor beheer, voor make money, dat akaba. Maar buurtsport de man is ontwikkeling. Maar terwijl, als tegen de bezig gaan, dat die ano SD, al jaren de man de bezig. En hoe zie je vooruitgangen? Hoe zie je de resultaten die de man boekt? De man kan je want een aantal spelers, die zijn een topsectie, die komen dan aan CV-veld, de man train. Dat die de jokotai. Je weet niks van sport. No one is aan voor sport, ja, sabi. Next voor sport, ja, sabi, safe. De man ko poti ya be show koffer waka sumar. Chalangai go kotu alentje go tak want to low san. De man stem hoe weg. Want doen nou een dop of hoe reed. Als zo nou katakeng. Aan de kant toch, dat juist hij niet de kinderrijke buurten dat lukken de san die we go doen. Zo nonsens. Terwijl de man die dit zo bezig, omdat dat man top forces dat voor een politieke partij. Omdat dat man tijgi a don, taki ama corrigera man jamai taki volk moet de giwa man. Omdat dat man taki inderdaad even doen asa die dat bidai voor onschuldig en dat go teki stafu. Dat wan nakja man poe. Hoe reed? En hoe na figi de jonku wa in akode. En dat dan een geval ja hoe mitegu zijn zijn geval voor jeugdparlement ook toe. Luko lang akone ki je stak in nou een boyje meke moiti. Maar ik probeer voor trek de jongeren bij in si isani. Maar geen aan een minister aan een president die wani ontvangen man. Op dat man hij dansie voor NDP. Nou taki me leino. Maar ik heb me ko bella man. Ja bini. Lugure mais senegimi Ephraim se fia bia sem probleem voor a sportveld. Maar na de sam dat met dat dat permit kisor me hoop je aliki. Wat dan unogo bijna a woord sa wan gebruikt to. Unogo weli de meiden na Beekhuizen. Wat
president luku de bafu Efram na faya so de my app contact ya sem probleem de ma abia na ugo meke fel tanda toch. En dan meke fel da kabada u giwa mai van mij meke money. Maar u ontwikkelen buurtsport. U ontwikkelen buurtsport. Maken jullie beleid. Daarover we taki. Want go pota velta no di mi gia voorbeeld voetbal fima. En veld jabe ma go luku. Die ko de vaya na ile titel de man pay voetballen niet. Maar die mannen betalen. Actie minister misikaba. Want dan mij play bala petu. Aksa man. Amasabi. Actie. Lalini gopal minister sport en ik actie collega minister. If ala de vaya ileti. En olanga de vaya ne ileti. Actie da utegi. Want hij speelt ook voetbal daar. Meneer Takaba go poti veld dakaba. Maar ontwikkelen buurtsport. Poti trainers. Ay, niet de gebieden. Ik ga mij trainen de jonku. Natuurlijk voor onderhouden veld. De ganga wat de mama pai. Even een bedrijf. Of voor de mij komen. Voor een blok. De mij kopen. Maar de man pai. Een pai voor onderhouden veld. Daarvan niet. Maar kwam op duidelijk beleid. Dus dat. Kisor ja so kintaki. We gi pesi peka godo. Go weli de mij de na apso dape mo. Efram abia sem probleem. Ook toe de man nieuw zorg hoe we gaan bakasepon. De man abia sem probleem. U go luku soort mogelijkheid de. Fu zet een veld neer. A veld toe wan poti. A boom. U tapu bakay. U poti veld. Maar u ko ook toe aan een beleid. Fu ontwikkelen buurtsport. Maar no tijd doe dan dosani. Fu jaman de politieke partij. Dat wan ondermijnen man. Fu jaman de politieke partij. Maar no jause. Dat wan niet jaman. En ama we do. Na chu nabi, na fiu nabi, na shell ook toe nabi. Atang you tang. En dat kan toch? Dat de mij bali takim stem gide de ontwikkel de figi jeugd aan die dati. Mek een bel ja bini. Want moet hij eerlijk. De man really mede. Maar ik geef een suggestie. Het zou goed zijn om Kintaki na 5 uur te herhalen. Dan is bijna iedereen thuis. Want 11 uur zijn de mensen op het werk. De meeste mensen op het werk. En niet iedereen heeft een radio op het werk. Nou ja, dat was aan nemen mee. En dan usa a directie etaki daarover en vadesan de precies hier. Dus wanneer me dat mee dan usa luku in hoeverre dat kan. Ja. Amang eki yang akisibia ma na unsefi edu eke buskonde piking wi ipi mo de man. Dus mi denk ja sama mera reageer tapu eenheid als buskonde dat ondersteunen unsefi en zeker ook toe de buskonde partijen. Mi denk je dus dat hem verstaan uit een bericht voor Asamaya zo. Aimi begrijp van trek te leveren awagi. Dat hem beta dus de mogelijkheid heden de mo luku in hoeverre te wansama duansan die no waka correct. Trouwens man, kom ook een governor en man. We bij awagi als governor tenminste. Na ondo sanifu Vadeka centrale bank AB doa aankoop dus dan mooi tenminste dat een boe ontwikkeling dat awagi jama bij een Range Rover dat je kwijt bezit voor een centrale bank
Mi lobby associé, baka 20 jaar mi kon asu. Het Fransij, nou welkom. Ja, je mag geniet van uitzending en natuurlijk hoe breed die. Dat je aliki. Dus een reactie dat je meer aba atoli voor Simone is de. Am go in hoger beroep. Als je mij vindt dat je naar vriendjespolitiek het bedrijf ape. Ja, ik denk dat je me lezen, want we zijn even. Dus dan, ik denk dat je ook kan lukken even. Weet die man? Yabini. Met nu maar me suko. Faisi me taki zijn jammer voor. Nu maar me suko maar. Wie vrouw wakamino man. Oh, de kisi Satish. De man kisi Satish ja. Mi zeg als je video van man begrijp man. Bedrijf, president, aan familie, tapo Facebook en zo. Dus dat ding. Dus go to Kisha man. En de holia man. Ik denk dat je man gwa rechtercommissaris of de Goka, ik weet niet. Maar de holia. Meneer Yabini? Nee, met Veraldo. Oh, Veraldo. Ja. Oh, no, sorry. Nee, ano, you me wan bel, man. Regel. Ah, bon. Is die Veraldo je boeia? Hey, dat ben ik een nummer voor meester Yabini. Nee. Natuurlijk niet op die manier. Nou, maar gaan we op wat afspraak toch. Voor takkie even. Maar, minstens van kan mijn man kon door. Of tenminste. Mila ja nummer voor meneer Yabini. Meneer Yabini? Yabini. Oké, goed. Zo. Moet hij eerlijk dan nog zijn nummer voor Yabini mooi hè. Echt. Moet hij eerlijk dan nog zijn nummer van mama. Misschien ja nummer man, hoe zo verkeerd nummers misschien. Fabica blunder zo jong, zak. Maar probeer het wel laatste man. Anders dan had de man look en me atrasi even. Dat de man look aan nummer gimme even atrasi. Even na dizzy. Dat man sabi mo. Meneer Yabini? Oh oké, I don't know me poe voor belly jong. Maar zo verkeerde nummer me bij druk. Maar nou dan in de live in je uitzending. Je hear me? Hij me heel duidelijk. Ai. Dan ga ik go. Hij go rustig, mijn brother. Je me kan mooi ti. Ja, we maken moeite. Afzien naar Siegfried, hè? Ja, Siegfried. Ja, Siegfried ja binnen. Nita ide sama ya wan de man ay nya hi begin for kota kina ase kafa a grond recht kota ken so fu chai sanangwa aku to fu ko kagi sanang dat you are be one of the man die be de na begin leg hoe pikje so mo uit aba asande pikje so Omdat asanda dasan begin toch. Dasan no begin na VSG. Ja. Asan begin na wa pis gorong. Dus wa eiland dena tapsi fu abena stong. De begi menen nane kan die epuru gerend na de san dat da pena serena libades. Net abrasi kaya tapsi fu abena stong.
Dat toen, mi bede samen naar een vijfkara, zo Amerika kill David. Dat mi gona man, dat mi koshatori, dat mi tak nee, asan dis nokan. Ama dis nokan ko kis concessie te dat pe fupura asani. Ama u dota watra, want dat no bede abedoeling. Je begrijpt toch? Ja, ook moto nog dat mi go dat mit kapte Paulus dofu abenastong. Dat sominanga ma gona David. Dat doe gwa David. Dat David, wij zo wat dame aan, mi frigita dame neng. Dat doe gona dame, dat dame tak we luko no dat we fetatori, mi tak abung. Maar no, die mi srefi komi ko verstama asani mi tak no. Dat mek de man voor VSG, doe asani dat mi ta ondersteun de baka baka. Nou, takabung, also, de ma bigi feti. De ma feti. Te de eerste congres de ma go na Washington. Dat voor Washington uit, de ma worokote komit Costa Rica. Dat voor Costa Rica uit, nou, dat met Chineefje, Hugo Yabini, de amateka zaak over. Maar die amateka zaak over, dat de ma taki, inoma doe de zijn dat zonder een stekting. Dat ma op een stekting de kartoka. Dat na toka feta feti. Dat die toka feta feti asan ko wini, dat asan be konde wan yo hari yo trus wan. Dat pes refi be yeres ma itaki asan otro staat binnen in staat. Maar anotu. A rechte sa de ma abimek, de ma gide. Luku in wa kondre toch broer. Efi ap wan fonnes toch. Ino ma regera kondre boom. En a fonnes voor Costa Rica, na her grond tapu aiwaka. Ano nasra na uwang. Ume kondre. Luku de ma fu Franse. Onten precies de man wijsa vonnis ja aan. Zeker wel 6 tot 7 jaar hebben. Ja toch? Ja. Oké. Nee, ja zijn wij tijdens Venetiaan. 2007 was het? Ja, 2007 ja. Ja, klopt. 2007. Dus dat die kan zijn. Dat die Asan Kosofara, die Asan Winino, de ma money refi. Money wakaina sani tak de ma wina sani ma a regering die musu wees af. Nou maar, je bedoelt vergoeding of de man pay de ma ondergrond? Zou je bedoel? Vergoeding. Oh, oké. De ma gide ma wan money. Dat die de ma gide ma money voor die de ma wina asani want de ma taki fostro in haar geschiedenis asani is veel plaats. En de ma wina ja. Die de ma wina, de ma hoorfeest net dat ze de leg des ma uit dat we alla des ma. Zodoende met die de aan de dag is het ook abusi voor wuskondres ma e prati. Omdat de man no one gide ma a rechte van abusi. Dat die no one gide dat de ma gotaki faikare domein na domein e go fu busi tori. Maar efi luku fini toch manena sa. Mi denki domein no ka oru leka aloweteng. No. Alowete moro oru to da fa domein kako ab rechte dape dat desma di lowe go dape umeyari naba recht dat. Hoe kan dat? Hoe is dat mogelijk? Ja, omdat uiteindelijk na Akonde bepalen dat ja zou bepaald toch. Zo mij bepaal. Akonde toch liedje van met akina a staat taki de eigen de a recht dat toe toch. Ja, maar dat afonnes sa de ma gino faf dati. Dus precies dat in aanvraag. Afonnes wees aan Nasrana. Nasrana de ma afonnes. Ana staat Srana schreef dus a her staat a her regering ala de masas don dape. De ma schreef de ina afonnes toe. Maar je, weet je van je me begrijp zei je taki, me de eens natuurlijk, want voor de belangrijke vraag voor me, dat je, weet je van je taki van ons wijs uit in 2007, dat je de man zeker lasan, de man dolasan, de man moet die concessie, maar baka 2007 de concessie die sang opasang de concessie de no, de man om aan trek de in de vafado. Dus feitelijk, de concessies moest trekken in baka. Dat na afonnes, dat afonnes etaki. De man no bemak die concessie morgen uit, na 2007. Maar dat nog geen president, maar praat die concessies, goeie no mo, tanga no de man die concessies eten. Als het ware, de man nego na afonnes, de man ne, dus de man negi yesi na afonnes. Dat na zijn. De man negi yesi, dus de man doet aan de firi. Maar te kota wan sma de die taki op een knappe voor doa san dati. Dat doe je het, maar asan het kost een paar centen. En een paar centen als staat nogi, omdat de man op voordelen in zijn. De man nogi als asan dat is onderhandelen. Maar no de wist vanaf de man taki de bezig gaan aan wet voor zeker grondrechten vraagstuk. En de man taki van ons voor Costa Rica, de man begrijping, de stafus aanhang, de wijsvonnis, maar
De man doe na fasi fa Costa Rica itake de man look wa ni wasa na model. Maar als er een model toch, ik kon in nadelen voor de buskondresman. Zij deed dat zo. Omdat de man bevoordeelt de man, de regeerders toch, altijd de man otek concessies, terwijl de buskondresman abasan van no, if je go naar het dorp bakasi dape, her bigi passi dape, maar net nasa code eerlijk. Je ook moto taat nu Aurora of Stonukuf kom bij Uduna foto of go of zo dape. Ah nee, hoor ik het ook niet, brada. Hij lijkt ik zo gek, ja. Ja toch. Unu na desmasa libi ina bendeland. Luku foto ja so serefi. Luku mi beka giwa tori seref to tok. Wa traktaat dat ook toe. De asani verdeel. De grenzen. Ade de ma aba traktaat dati. Baka astumer. Die de ma kota astumer tapu. De districten. De ma verdelen toch. I ab district Brokopondo. I be ab fosi boven Suriname. Dat de fado ook toe onder Brokopondo. No, Brokopondo e doro na onder zich poki glonda pe duwatra in de buurt. Dat je absipali wini. Dus dat even luku fini, dat bijna enough, aba district dat je tak a heer president pe na groot paramaribo pe a president hoe je tak erover of laten we zeggen de minister of zo. Dat de hoe je tak erover, dat de ma kan wijs de gramma af, de ma poer den basjanga de kapitein, dat de ma je tek beslissen dat pe. Dat is het toch? Want if no de kon ik wette bakken. Fugo Boroko Asanif Costa Rica. Waar gaan we naartoe? Zij de met een man om me wet voor trekken de grondsta de mag de nono. De man vindt dat je nou een moeilijk sani, de man ochai sana visja gerecht en zo. Het is niet moeilijk. De man afwassen de elkaar ontroerend goed, toch? Nooit de man teka wet dat aan. Voor ontroerende goederen. Nooit de teken aan, omdat asan de man voordelen. Zo moest contras maar op bigi hectare. De man heb toch dat hij als dat if de man tak do teka ontroerend goed zijn voor pai agrosaye kisi taka somen procent in pai recht. Jo si tax man also ko gromoro toch. Ja inderdaad, dat hij weer een gaan discussie. Ja. Bueno, als dat na probleem. Tino kalibi na wa kontre dai na recht na presipe libi brada. Bus kontres mane kis presa foto makkelijk na beide bij presi. If you look at the Eastern, the meeste of the Bush Congress must have foto jana bij groer. Ja. Dan is de transport de grosa de krak. Boy, dat je jere keskesi, dat je jere disi, dat je jere dati. Nooit de nekiseng. Dat temp moet kunnen mam koda penu ina bendeland fuko. Au moro erg. Want dat pe no ma sekanga de man. Dus je vindt dat je hier wedstrijd de Mawantjego Nationale Assemblée de liever de maar beviken dat de ook gewoon regelrecht aan avonds voor Costa Rica. Voor Costa Rica, klopt. Dat is het. Dus avonds een wedstrijd de Mawantjego Assemblée dat is. Hoe je het keert of draait aan 2/3 meerderheid naar regering abeng. De mau nemen aan. En maar nemen aan dat de mau duperen binnen de bevolking nanga den grond. Nou, maar u ziet toch dat je het traditioneel gezag voor een grote deel de man die loven, terwijl dat die de maatje werd gofuze kan je zo toch? Zo maar. Het traditioneel gezag door de man informeer de man toch en zo. Het traditioneel gezag. De man op verstand voor grondrechten vraagstuk. De man aan verstaan no? Mino denk je. De man no subside sound dat de man no mobiliseer des man. De mag go naar de sman naar wat toe pakketjes naar wat toe zijn mooi sani. De tak ja het gaat zo. Maar de man no na kaal kap heb zijn naar binnenland no. Kaal kap brada. Dat is na grondrechten vraagstuk tak zo tak de man kot alla de bonpuru. A mooi natuur fusra na pe aigo lasi. Dat we taki over toerisme. Dat kan toch niet? Nou, me begrijp je taki maar. Samen proberen voor taki na taki. Wie ik heb buskonde sefi zeker het traditioneel gezag die abia taki voor taki. Dan, uno bem homma holia a standpunt de taki. Wij willen die lijn van affonds volgen. Ugo meanga a hi nieuw aanpak om het zo te noemen tussen aanhalingstekens toch? Precies. Dat het traditioneel gezag toch? De man ook kies wat school in Fasani, fos de man bigeri. Luku de man behoren wat bigi vergaderen na Kola Creek, toch?
A vergaderen dat de ma vergadert te doen, pis de ma babi stoppen. A bos. A bos. Omdat Wallotoria tak pe bepaalde man op de ma die antwoord. De ma sapa vergaderen gewoon nooit meer de ma waarom vergaderen voor asan dat de ma tek wet aan een assemblee. Dan asuma de ma go dina wet. Dan de parlementariërs toch. Zij de mek de ma no go naar Bendeland dat de ma go hora vergaderen dat. Mek de ma go naar Bendeland toch. Ja, maar parlement na instituut die goedkeuring toch? Dus dat Ja, ja kan maar de kijk. tafel. A parlement moest die goedkeuren, dat is mooi en waar. Maar look, de maka sluit dat parlement ook uit, toch? Dat meneer, a vergadering die kopot en gawasi. Dat de mij doorgaan via politiek toe. De kan doen via politiek toe. Dat de ma belangen dat je ziet, dat de mij schooi van parlement poti. Awasi, dat de mij doorgaan via politiek. Dat de do bereiken, ja. Maar als je gaat naar het parlement, dat twee derde meerderheid winnen. En zij zegt twee derde meerderheid winnen. Dat ben je zo. Boy. De mij poeri gewoon pot aan straat naar je eigen grondgebied. Dat kan. Als dat nog kan. Ja, dus belangrijk, je event takina. Gewoon de maar ben voor vonnis uit gewoon naar letter en geest en dat de maar ben kosu kunjung fasi ik van de mij takken de maar takken was sana fasi want de maar takken de maar voor Costa Rica no holi reken yang fase situatie ja sana de man leeg ja vonnis gewoon en akabat Jere. Deskundige voor de regering begomina naar Costa Rica toch? De bego ook toe mee naar Washington toe toch? Ja. Want dat kapte Paulus Bonaki streek hier, naar Washington, dat de matak is onmaatschappelijk gedrag, de mapota magawansi. Amati be bon, ja. Amati bon. Nee, amat streek tegen de matak, en hij deskundig voor het binnenland, dus hij maakt en breekt. Nee, Paulus Atibron. Ja, maar haar kofu, nee, de mapota magawansi. Ja. En dat be pas in Washington. In Washington, dat zijn dat iets. In Washington. En de mag gaan naar deskundige die sabi zijn. If de deskundige no schrijft de mag schrijft de na van ons toe, de mag van ons de man toe. Dat is no de mag komen met wat systeem voor zijn systeem. Dan vind ik dat de deskundige dat nou bekijkt naar klaar voor nul de binnen. Dus hoe dan ook aan nu het ja sayu etaki toch busi konde lasi. Moest controlatie 100% dolasi. 100% met tegen dat de mogen lassie. Maar ja, goed, hoe zal ik over Adolia zo gaan? Want uiteindelijk, na boos kon je moet op daarom ik met dat probleem in die disisamiëzie persoonlijk. Nou, dat die traditioneel gezag, de man go mee, de man die goedkeurend tenminste voor Atoli go behandel go door en we kan de man holy hearings, de man tak yang ala de sama in de gebieden toch. En de man die goedkeurend de man bereid no voor dat behandel in het parlement. Oké. Maar lek van jou de wan manso toch? Lek van jou de wan manso dan een mooi brains hè? De man nodig je uit? Nee, tenminste, persoonlijk of nee. Dit is allemaal voor de gebieden. Die intellectuelen die naar binnenland ook toe die kan dwassen dat is. Zij de naar de traditioneel gezegd nog moet kan go teki. Die de mas aptak de maswaki. Ja, dat is een mooie vraag. Wel no. Er zijn intellectuelen in het binnenland. Mitak wasanere. Minotak er zijn wegen die naar Rome leiden. Mitak er zijn geasfalteerde wegen die naar Rome leiden. En terema bevolkt de sandatit ook. Dat je bij zit gewoon schutstra naar boven. Dat no as no bode inzijdig dat gewoon delen kies busi, want delen kies grong, want delen kies dat die dat de trouwen leiden. Dat kan niet. Het kan niet. Mika inderdaad, bijvoorbeeld, als ik Patricia Meulenhof mee bij aki ook toe aan taki, wa molukuna aleti wa wanja aleti jonkisi, maar inderdaad, ik heb taki denk vraagstukken, de busi die de man giweg kaba, peta maar taki laas, mi weet dat de man voor kwinti, de man taki voor dem gwa minosa pe, anofara niet eens van dorp, de mama bi pas voor man pas agwa in een gebied. Ano kan toch, in je eigen gebied pe je gro. Broer. Asan sa de ma edununu na vernielen. Inoka absomen digi hectare dat na vriendjes, nuski zijn, dat is ma die de, no man. Asan no bunso man. Mek de ma draai anu paraboto.
Oké, nee, goed. Dan hoe je dat die massa ja binimino. Sabi fi bij wan sanyete. In gezegd dat maar biftakete dat na mek de man libaf asar mek de man go mek traweta mek de man go na afra a fones fu Costa Rica. If de no man mek de man go Costa Rica bakada de go mek asan da pe over. Maar mek de man no de cha so mek weta di sanga dat mek de man go Costa Rica. Costa Rica na international ade. Oké, goed. Dan hoe je dat die massa Siegfried ja bini hè. Hemzelf. Juna gamba daarvoor Hugo. Klopt precies. Oké. Goed. Dan hoe je dat die utaki gaan tangi van moment ja. Ja broeder, nou. Graag Oké. gedaan. Ai, yo. Zo. Dan hoe betaki even aan Siegfried ja bini omdat amande van mening taki. Amano de eens want awiki di pasada mi betaki aan minister die kan even over asania zo in hoeverre a DFU voorzie aan verkiezing doordat a pistolia zo bij komt tot een eind. En ja, natuurlijk, amantaki anu de eens, ama ventaki uno be mugolo lovu suku nyuwet en futaki sana versie, want adatina a ride juye facto. Taki de ma isuku fu potja ini wan sana versie. Ja. Maar ama ventagi na letter en geest de man bemu solugu tagi de magi uitvoering na vonnis die wijs asama ka vonnis ik even sabien isabi maar ja de man tagi asan no maar voer uit zo omdat dingen anders liggen asana kode en natuurlijk gimi dat jou een belangrijke vraag de weet dat je de boezie die de magi zeker bakka die afvonos wijs uit. Zij pas aan de. Maar jou look wat nieuw werd die aan. Dat je bij actie Patricia Jacoya ook toe. En dat die den moest je de night track in. En dat die dit niet asani. Alhoewel de mij taki busi nieuw busi nom gi uit mo. Dat ja sa de mij taki. Maar bijvoorbeeld toe ja kagi. Voor de sama voor Quintito. En bijvoorbeeld van de man go teke busje buku bulu de taki de man meke new lande fu pochudo. Zonde als stemmen zonde taki. Je begrijpt? Dus toch deze niet en ja praktijk deze je vindt de plaats. Min bigyo taki mi probeer bel deze met een daf maar wa kisha man. Ala de today ja is de aan telefoon beki ti jij go over maar hij niet op dus hoe dit op atori de toch mi lezen een reactie van man a de ware tijd. Maar toch een reactie die me zeven dat je voor ADC wegi boonsa dat je want hij ja artikel die me lezen. Ja, die zei taki ano sabi de no giman toestemming voor go totobusi opo of go meke landen. Maar akang taki na de man fu owe want de man meke aboki na de man fu owe sene de man fu bukwa pesi. Maar mi want taki deze je gize vi wan brevet van ongeschiktheid. Ja toch, want mi no denki taki owe oko duansani aini a gebied zonder you eke districtscommissaris sabi. Daarom mami be wani ena mamo fusevi. Want achteraf soms de mai taki de maskivi. Ja, maar no yesam taki gewoon maskivi wan laulo. Arasan dat mit ja. Isabi ma metai gewoon dat na sami lazy anya artikel. Mino sabi echte even na so dizi. Taki ma even dizi taki so dat. Nee dat. No man, dat met een da flashing. Want mi no denki taki owe ko duansan de zeker kijk go abaso wansan. Vooral varen gere a lobby tekening anga meke bo kisani. That's you know what I give taki do sabi taki de mai kofu teke seka fu meke a bogi. Mami be wani yena ma mo fu se fito. Fu mi action mai fu meke ma herhaling. Wat ja ma wel taki mi be meke ma herhaling baka so dat u ya ma bung. Traga mano sabi taki owe ko buku pesi fu kade fu potizani fu se ka bogi. Maar ja, mino bareka mano ni mo pa eerste die amang telefoon no be go over. Maar is die de a go over wel maar niet mo. Wie weet amang bel me terug. Dus daarna tori fu a grondrecht. En natuurlijk mi eerlijk gezegd mino go lazy afon is fini.
Maar inderdaad, dat is belangrijk zijn voor sabi. Weet je, van taki atoli voor de man voor Quinty, die de man taki de man. No man go een bepaalde gebied. En niet per de tande. De man wabi pas fina, pasino, pasa. Man janga gangoni. Ah, bunto. En dan meer taki den concessie die gibaka 2007 Javonus wijs uit. Wat doe je met die concessies? En dan kan taki het taigi concessie na to. Zonder voor die rekening aan de sama. En niet de gebieden. Je begrijpt? Dus maar ja. Goed. Maar denk ik meer op een samo. En aan jou doka. Dus even people if me be was aan je te. Is al 2 uur. Hoe online toen zie. Maar ook weer voor mij bijzonder aan je te. Nee, mina bijzonder samo. En ik wil behandelen alles zou abi zo'n beetje dat programma. Tamara udea so baka, ja, wan baka nada we presenteren een nieuwe aflevering voor Kintaki. En Tamara Udia TV 11 uur 20.4. Ja, goed. Tire bakana wabi herhaling gongo saboto. Is de akantaki ube de uit de lucht voor een hypiste. Want stroom begwem begrijp wan aanrijden bij meken na per sender voerde. Dus dat was bij in de lucht. Ik denk hier rond, want piste voor 8:30 net hier. Maar dan, ik kan ook wel herhalen. Next voor de visie toch, kan je het altijd. Ik kan checken tapa a YouTube pagina voor associëren. Of een YouTube kanaal, beter gezegd. Dat ik kan volgen AP. Ja, goed. Dan heb je een mooi shootie. Today we ook op Acadina voor een sande. Na vergeet de nummer die altijd die kan app kon 8925148 of 8788547. Dat altijd wat BSG. Ja, heb je een mooi shootie dinsdag. Want omo. Tetama aan een nieuwe aflevering. Vai, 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 vai,